Boogschutters. Okay, Boogschutter, it is your time. Het is de timeline van. Het is de timeline van de derde kwartaal. De derde kwartaal heeft mee te maken met juli, augustus en september. Oké. Dus Boogschutter, we gaan even kijken. Wat komt op hier voor jullie in deze kwartaal? Oké, het is de maand van juli, augustus en september. Ga even kijken, de maand van juli. De maand van juli is all out. Oké, niet vergeten om te crosswatch om te zien wat komt op voor je partners. En voor vrienden en kennissen, zodra weten jullie wat te verwachten, oké? Alrighty, we gaan eerst kijken de maand van juli. De maand van juli hebben jullie die energie van change, verander hoe je dingen bekijkt, oké? Verander de manier hoe je dingen ziet. Oké, misschien heb je een manier om te kijken, zo het says alles is negatief, zet het in positief, oké? Dus hier in deze timeline, het is de 5 van bokkel. 5 van bokkel is verdriet. Verdriet over een situatie. En de universe zegt in de maand van juli, je moet je gedachten veranderen in een positive light. Dat alles gaat goed komen. Maakt niet uit wat het is. Dus boodschappen, we gaan nou even kijken. Wat is dus 5 van bochel, dus emotional situatie is. Oké. Dus we zien de energie van some sort of informatie is nou boven water gekomen. Dat creëert some sort of verandering, some sort of a transition. Gaat best wel binnenkomen in juli. En ik zie die energie van de 9. De 7 van zware, some sort of geheim is nou boven water gekomen. Dat creëert some sort of a transition in de maand van juli. Dus deze transition is over dingen dat was van jou gehouden. En toen kom je daarachter. Nou, we hebben 2 major arcanen. En de 2 major arcanen hebben mee te maken met de hoge prinsesje en de dood. En dat komt tot some sort of a communicatie dat gaat even boven water komen in de maand van juli. Het kan emotional, het kan relatie, het kan verschillende dingen. Maar nu krijg je te weten wat precies was gehouden tegen jou. Oké? Dus jullie boodschappen mensen, misschien jullie hadden iets gehouden tegen anderen. Het komt best wel boven water. Nou, de energie van de ogen prinses is dat some sort of ongelooflijk, iemand gaat iets aan jou vertellen. Is zoiets als iemand denkt dat nee, deze persoon moet weten precies wat speelt hier. Deze persoon is eerlijk oprecht. Deze persoon moet best wel weten wat speelt hier. Dus iemand gaat even bij jullie komen om iets te vertellen. Verdriet is hier. Oké, en dit is nog een energie van de 5, some sort of a transition. Verdriet. Je krijgt iets om te weten. Iets wat mensen heeft tegen jou gehouden. Kom even boven water. Some sort of a communicatie. Iets wat mensen hebben tegen jou gehouden. Of jij hebt tegen mensen gehouden. Komt boven water. En this creëert some sort of a transition. Ja, de moeilijkheid. En dit is een situatie waar jullie boodschappen en de Leo is nou in heel veel problemen. Geheim dat jullie boodschappen en de Leo had geholpen is nou boven water gekomen. Mensen krijgen inzicht en recognize dat dat was iets dat was niet eerlijk en oprecht wat jullie boodschappen en de Leo kunnen had gedaan. De geheim. Als je bent een boodschapper dat had een Leo en deed iets met een Leo, alles komt boven water in de maand van juli.
Dus a transition come up on. En weet je, het is zo, het says, the universe denkt, nee, dit kan niet. Dit is niet, het is zo, het says, jullie boodschappen naar Leo. Had iets gedaan of creëer some sort of a situatie. Het hoeft niet te kennen dat jullie boodschappen, maar de problemen is dat informatie, want ik zie verdriet. Verdriet voor jullie boodschappen dat het collaboreren met een Leo. Voor de rest van jullie boodschappen is dat iets komt uit dat was niet boven water. En iets wat jullie boodschappen wil niet boven water uitkomen, is nou uitgekomen. Luister is de energie van Augustus. Augustus is een maand waar zip het op, luister naar alles, zeg niks, gewoon luister, oké? En nog een major arcana, dit is hetzelfde energie als de ogen prinsesje. En de energie van de ogen prinsesje en deze energie van luister, het is soms je eigen wijsheid wil iets aan jou vertellen. Luister daarnaar, oké? En het heeft mee te maken met liefde, nieuwe liefde. Ik ken dat sommige van jullie onverwacht nieuwe liefde komt in je leven. Daar ken dat was een derde partij in een relatie. En het is zoiets als je intuition ga je leiden en laat je iets zien. En laat je iets zien over dat je moet opletten op iemand die je hebt nieuw in je leven. Oké, sommige van jullie kunnen ook zwanger zijn. De naked, ja, cruelty. Dus leugens, heel veel leugens, heel veel oneerlijkheid is nou boven water gekomen. Heel veel mensen gaan recognize that there was some sort of illusie that was created surrounding jullie boodschappen mensen. Heel veel dingen komt nou boven water over. Ik ken, dat was een onder iemand in je relatie of een onder iemand. Maar mensen gaan nou recognize de waarheid over een situatie, yes. En nog een 7. Dus 2 keer 7. 7 van zware is de geheim in waterman. Dus een waterman geheim komt even boven water, komt uit. Ik ken een waterman geheim. Jullie boodschappen geheim met een waterman. Jullie boodschap aan de waterman kunnen hebben soms soort van geheim relatie of zo. Dat soort van situatie, omdat mensen beginnen nou om te praten. De geheim van de waterman en jullie boodschappen komt nou boven water, oké? Als jullie. Dus je wordt succesvol omdat je krijgt, is zoiets als iemand komt naar sommige van jullie, als jullie hebben iemand ontmoeten, bla bla bla. Mensen gaan recognize, hey, ik ga die persoon vertellen de waarheid, wie is deze persoon? Omdat de persoon is too goed en deze persoon heeft heel veel geheim. En zoiets als jullie boodschappen hebben, zoiets als een intuition, zoiets als, hey, iets is niet goed of deze persoon is niet eerlijk of dat soort van ding. Iemand, de universe gaat sturen iemand om jullie te vertellen, luister, ik stuur iemand om jou te vertellen de waarheid over iemand, oké? Dus, ja. Dus, jullie boodschappen, ik zie dat jullie boodschappen, soms soort van hang-ups dat je hebt met een stiermaak of steenbok. Je gaat even recognize dat mens sprak de waarheid niet over deze persoon. Deze persoon is 50 jaar en ouder. En jullie boodschappen kunnen liggen en gebitten over deze persoon. En de waarheid komt boven water, omdat mensen nou krijgen in zich de waarheid over deze vrouw en haar kind is nou boven water gekomen, waar mensen krijgen verstand en recognize dat jullie boodschappen het niet de waarheid over een stiermaak of steenbogen en haar kind vertellen. En deze persoon laten zien de leugens dat was eigenlijk gespeeld, oké? Zo, ik zie verdriet. Er is transition.
Er is heel veel transition dat komt op en verdriet. Soms soort van verdrietige situatie tussen u en een stiermaker of steenbok person. Soms soort van verdrietige situatie, omdat het is zoiets als jullie boodschappen misschien hadden samen met een Leo gecollaboreerd en deed iets dat was niet boven water. En nou mensen is nou achtergekomen en recognize hoe een situatie was gecreëerd om een stiermaker of steenbok person in de donker licht te zetten. Dat deze persoon is zoiets als some sort of an illusion rond een stiermaker of steenbok person was creëerd. En nou mensen beginnen de waarheid om te zien en recognize. Oh my god, wat een oneerlijke spelletje. Dat was gecreëerd tegen deze persoon. Wat een oneerlijkheid dat deze persoon is zoiets als jullie boodschappen had creëert some sort of an illusion surrounding iemand. En nou mensen beginnen om te zien, oh my god, het is niet waar. En ik heb daar mee gewerkt aan deze situatie. En het is alleen voor boodschappen dat had some sort of a leugens over een stiermaker of steenbok vrouw. Ik kan je zus zijn. Ik ken een welkeurige vrouw dat jullie creëren some sort of a create some sort of a illusion surrounding deze person. En nou mensen recognize het is niet waar, oké? Succesvol momenten, sommige van jullie boodschappen gaat nou recognize dat een stiermaker of steenbok person was de liefde van je leven. Sommige van jullie boodschappen, dus ken je ex of je moeder of zo. Er is een situatie als je moeder is een stiermaker of de steenbok. Je gaat even recognize dat je moeder, je vindt dat je moeder zit in een slechte positie. Misschien je moeder is oud, dement hier. Dat soort van situatie. En je hebt verdriet voor surrounding je moeder. Dat is een stiermaker of steenbok. Vanwege doordat je gaat nou recognize dat hey, deze persoon heeft het best wel moeilijk. Je zit te bekijken en denkt, Jezus, ik wil niet ouder worden zoals als deze persoon en verloren alle mijn geheugen, oké? Dus dat kan ook. Dus is zoiets als heel veel van jullie boodschappen hebben heel grote liefde voor je moeder. Dat is een stiermaker of steenbok. En deze persoon zit zijn geheugen te verloren. Dat soort van situatie of ziekte. En je bent zoiets als, Jezus, ik wil niet dat mijn moeder of mijn vader of whoever het is zo geleiden voor de eind van zijn leven. Er is some sort of a situatie waar mensen komen achter de leugens van een Leo. Oké? En deze Leo, mensen nou hebben verdriet en echt verdriet over deze Leo. Omdat zoals als iemand nou recognize dat een Leo sprak de waarheid niet. Oké? Simply Love, de 6 van Bachel is hier. Dus heel veel van jullie gaat connecten met past life connectie. Dat is karmatic relatie, karmatic mensen. Sommige van jullie boodschappen gaat recognize dat een Leo en een Crave spelen een grote rol. En dat was some sort of a karmatic situatie, oké? Er is een andere situatie waar een stiermaker of steenbok person gaat de waarheid even vertellen over een groep of mensen en some sort of oneerlijkheid dat was gespeeld surrounding een groep van mensen, oké? Oké, Simply Love. Oké, so ik zie dat sommige van jullie boodschappen gaat offer en excuses aan vrienden, kennis of aan een family dat was oneerlijk behandeld. Some soort, en ik ken vice versa, dat het gebeurt bij u of u gaat dus doen, oké? Dan we zien de energie van de queen van zware. De queen van zware, dat is een waterman weeskal of een tweeling person. Gaat ze excuses aangeboden aan iemand, oké? En ik zie de energie van de 9 van Pentacles in de omgekeer. Nou, het is een situatie waar sommige van jullie boodschappen mensen soms have some sort of a connectie met een waterman weeskal of tweeling person. En deze tweeling person gaat recognize
Ik moet mijn excuses aangeboden. Er is iets surrounding een heleboel geld dat is verloren door jullie boodschatter. Hier, jullie boodschatter, gaat je excuses aangeboden aan een weeskal person, omdat je krijgt een weeskal person, ja. Die recognize dat een weeskal person had data en informatie aan jullie boodschatter mensen gegeven. Dus dit komt uit en is een situatie waar jullie boodschappenmensen hebben gelegen en bedriegen tegen een weeskal. En een weeskal die recognize dat documentation en informatie komt vanaf een weeskal computer. En dat jullie boodschappen uit some soort van informatie en data dat een weeskal person hebben aan jullie boodschappen gegeven. Sommige van jullie boodschappen gaat recognize dat de Batman weeskal of tweelingperson had documentatie en informatie geaccess dat moet niet geaccess worden. Een rammelie of boodschappenman had een heleboel geld gekregen aan de volste benodigdheid. Mensen zitten nou aan onderzoek. Dus jullie boodschappenman gaat echt achterkomen dat je vrouw, dat is de Waterman weeskal of tweeling, heeft niet de waarheid gesproken. Een transition komt op voor een tweelingvrouw. En een transition komt op voor een weeskalvrouw in je leven. Dat is jullie boodschappenman. Dat is in some sort of a relatie met een tweeling of een weeskal die recognize dat de weeskal en de tweeling documentatie en informatie van een stembokvrouw had gegeven. Die hebben bekijken de IP-adres van waar, hoe komt een tweelingvrouw aan de informatie van een stembokvrouw. Dit is een stembokvrouw. En die gaat nou recognize dat een weeskal, jullie boodschappen aan een weeskalvrouw gevraagd de documentatie en details van een stembokvrouw om een tweelingvrouw te geven. En dit komt uit. Jullie boodschappenman gaat recognize dat een relatie of een huwelijk was alleen gebaseerd op geld. En daar krijg je verdriet van. Verdriet, heel veel verdriet. Dus jullie boodschappenman, dat is in een relatie met een Waterman weeskal of tweeling, recognize dat deze persoon have some sort of a fault or fraud gedaan in order om heleboel geld te kunnen krijgen door te vragen iemand data en informatie en gaf het aan iemand anders. En jullie boodschappenman komt achter dat je partner, dat is een tweeling. Omdat nou de waarheid over een tweeling is out. En mensen nou recognize. Oh ja. Ja. Imagination. Imagination. Dat is zoiets als jullie in de maand van Augustus. Zit voor jezelf om na te denken en denken. Hoe kunnen deze mensen zoveel data en informatie uitkrijgen over stiermaak of stembok? En je gaat recognize dat een tweeling of een tweeling of een weeskal heeft het gedaan. Een eind is hier voor een tweeling of een weeskal persoon. A transition. Het kan dat als je bent in een relatie met een tweeling of een weeskal person, deze persoon kunnen dood. Omdat dit is de tweede frequentie en energie van dood. Dus wees voorzichtig, omdat in de maand van juli, augustus, september, iets komt op over dood. Een relatie komt nou tot een eind. Dus, dit is een duidelijk bericht over deze kwartaal. Vanwege doordat de eind van een relatie komt hier aan voor jullie boodschappen mensen. Especially boodschappen mensen dat is in relatie met tweelingvrouw. De eind voor een tweelingvrouw. De eind voor een weeskalvrouw. Omdat er is iets over oneerlijke informatie. Wat en de transition, de eind voor een tweelingvrouw. Omdat mensen recognize dat een tweelingvrouw gedragen de data en informatie van een steenbokvrouw. Dus, transition and the end. En voor een weeskalvrouw, omdat die komt achter dat documentatie en informatie was geduplicated. Duality, okay? And mensen are recognized van a successful moment.
kom op voor een Stenbock-vrouw, omdat de Stenbock-vrouw heeft laten zien dat mens had geduplicate some sort of a documentatie en informatie. En mensen is nou van op de hoogte en recognize a document that a tweeling person of a heeft. A weeskal person was degene dat gaf deze tweeling person. Dus boodschatten, ik ken een situatie waar jullie boodschatten, jullie hebben een vriendin of ik ken een vriendin, maar ik ken gewoon een particular person dat je hebt gevraagd iemand om dus data en informatie te access en nou mensen krijgen en inzicht en recognize dat een Stenbock vrouw informatie en data was gefalsificeerd, oké? En ik zie dat sommige van jullie boodschappen mensen hebben het gedaan en de informatie aan je familie gegeven en mensen gaan nou recognize wat is en hoe stiermaak of Stenbock informatie kunnen zo aan hoeveel mensen doorgegeven die gaat achterkomen dat jullie boodschappen uit iets of het gevraagd een weeskal persoon. Voor de rest van jullie, het is een zeer positief kwartaal. Iemand sommige van jullie krijgen bericht dat iemand wordt overlijden. Verandering kom op. Heel veel mensen gaan nou recognize wat een boodschappenman, de connectie met een leeuwman. Hoe een leeuwman heeft een tweelingvrouw. Een leeuwman en een tweelingvrouw is een groot probleem om een heleboel geld terug te betalen. Omdat mensen is nou van op de hoogte wie is de eigenaar en wie is de echte persoon. Voor de rest van jullie is een zeer positief kwartaal. Ik wens je veel succes. Namaste.